Yo mensen, leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video van mij. Mijn naam is Angel en vandaag heb ik weer een video voor jullie. Vandaag ga ik namelijk mijn eigen slime laten zien. Die heb ik vandaag gemaakt. Helaas kon ik dat niet filmen, maar ik heb hier het resultaat. Als jullie dit leuk vinden, doe alvast een blauw duimpje omhoog en abonneer hier beneden, sowieso. En, de laatste tijd gaan we heel goed, heel lekker. Dus thanks voor al jullie support en alles. En ja, ik zou zeggen, laten we maar beginnen. Oké, dit is het bakje, ik weet het niet. Ik heb het in een Play-Doh bakje gedaan. En zoals jullie zien is het ongeveer zo groot. Zo. Oké, ik heb het hier zo. Het is geen doorzichtig bakje. Maar ja, ik doe het even eruit. Hier heb ik het. En het voelt zo lekker en het plakt niet niks. En ik ga nu zo'n drolletje van maken. Als het lukt tenminste. Nee, wat is dit nou? Oké. Oké, 3. Ik heb hier zo'n drolletje. 3, 2. Oké, 3, 2, 1. Bru. Nou, gaat maar. Oh, dit is niet. Dit is gewoon fluffy slime. Wat waren mijn ingrediënten? Die heb ik hier nog even liggen. Ik heb deze lijm gebruikt. Witte lijm. Prit van de Kruidvat. Het kostte maar 2 euro. Dus kan je ook zelf kopen van de Kruidvat. 2 euro. Prit. Lijm. Je doet het zo open. Je doet dit naar voren. Of gewoon, je kan het ook zo doen. Dan ga je het zo erin doen. Maar ik heb dit gewoon zeg maar zo omgedraaid. En ja. En ik had er echt heel veel. Super veel lijm ingedaan per ongeluk. Maar gelukkig is het gelukt. Gelukkig is het gelukt. Wat ik daarna had gebruikt is foam scheerschuim Gillette. En let op, het moet foam zijn en geen gel. Want anders lukt het niet met gel. Dat kan je gewoon hier aan zien. Als het wit is, ja, dan lukt het. Als het zeg maar blauw is, dan lukt het niet. Ik heb Gillette. En mijn is heel vloeibaar geworden. Maar het was nog steeds gelukt. Het is gewoon nog steeds gelukt. En ik heb nog een ingrediënt gebruikt. Maar die heb ik helaas niet bij me. Oh, wacht. Ik heb hem misschien bij de trap. Ja, ik check jullie zo als ik het bij me heb. Dus tot zo. Zo mensen, hier ben ik weer. En ja, het is Persil Gold. Persil Premium of zo. Color gel, I don't know. Ik heb blauw gedaan. En zoals jullie zien is het lichtblauw. En het is gewoon heel donker, maar ik weet niet hoe het is gelukt. En toen was het allemaal gelukt. Dit had ik erbij gedaan. En nog iets. Sowieso lensvloeistof. En let op. Erachteraan moet borax staan. Nou, hij wordt even niet scherp. Nou, hij wordt niet scherp. Word nou scherp. Hé, daar zo. Hé, kleine. Word nou scherp. Nou, hij wordt niet scherp, maar ik zweer het. Er staat gewoon borax. En ik heb deze ook van de Kruidvat, zoals jullie hier zien.
€4. En het was gelukt allemaal. Had ik ook in deze bakje gedaan. Ik had een beetje één dag mee gespeeld en zo. Maar weten jullie wat er is gebeurd? Nou, ik kon het zeg maar niet op een bureau of gewoon ergens opdoen. Op de grond, want anders plakte het allemaal. Maar ik kon het wel, ik kon wel zeg maar alleen dit doen. Zeg maar alleen dit, zo mee spelen. Maar ja, dat vond ik dus heel erg irritant. En ik zei, nee, dat ga ik veranderen. Ik ga het niet zo laten. Ik ga er meer perseel bij doen. En mensen, het is gewoon gelukt. Ik had in één keer super, maar echt super veel perseel bij gedaan. Ik had een föhn erbij gepakt. En het was allemaal weer gelukt. En ik speelde zo'n beetje en het was echt slijm geworden, zeg maar. Wacht, er zit een haartje hier zo. Verboden voor haartjes. Oh. Ja, hij zegt. En ik had super veel perseel gold gedaan. Ja, ik noem het gewoon perseel gold. Omdat het dopje gold is. Niet echt goud, maar ja, natuurlijk. Maar het is gewoon perseel premium colors gel. En het is nieuw. En deze kan je kopen bij de... Ik denk bij de Dirk, maar je kan gewoon overal kopen. Denk ik. Nou, niet bij de Jumbo. Of zo, weet ik veel. Maar ja, ik had in één keer super veel gedaan. Ik had de föhn erbij gedaan. Ik had een föhn. Met de föhn had ik zeg maar gefeund, zeg maar. En het was een beetje allemaal gelukt. Het was heel waterig, super waterig. Als je dit deed, dan viel alles toen viel alles in stukjes. Dus ik speelde er een beetje mee. Zo een beetje gewoon tak, tak, tak. En het was gewoon gelukt. Dat was net wat ik had gedaan. En ja. Oh, hier ben ik een beetje vies. Hier is het ook een beetje vies, want ik ben echt super dom, mensen. Super. Sorry daarvoor. Zien jullie dit? Jullie zien het wel. Ja, alsjeblieft. Toen was ik echt een noob. Alsjeblieft. Oh mijn god. Geen haatreacties, alsjeblieft. Oké, vertel het maar. Ik had eens een keer slijm geprobeerd te maken. Ik had eens een keer slijm gemaakt, maar het was allemaal mislukt. Ik had het met, weet je welke lijm gedaan? Met houtlijm. Sorry mensen, alsjeblieft geen houtreacties. Geen haatreacties. Maar ja. Ja, alsjeblieft. Maar ik krijg, ja, binnenkort wordt mijn kamer, wordt helemaal anders. Dus zeg maar, mijn bureau die wordt zeg maar verschoond. Ik weet niet, nou, ik krijg een nieuw bureau, denk ik, hè. Alles wordt verschoven, chips. Verschoven en chips. Alweer een haartje. Maar ja, ik krijg een nieuwe tapijt en alles verandert, mensen. Want ja, ik blijf niet altijd de kleine Angel. Ik word natuurlijk wat groter. Ja. Super belangrijk, Angel. Ja, toch. Maar ja, mensen. Dat was deze video voor vandaag. Hoe moet ik dit doen? Dus ja, dit was het video voor vandaag. Ik doe alvast een dikke vette
blauwe duimpje omhoog. Abonneer je sowieso op Vlogstrijders. En een dikke vette SO naar Atakan. Want hij gaat elke week, hoorde ik, komt er een chips video van hem. Hij gaat nieuwe chips unboxen, zeg maar. Dus, en ja, dat ga ik ook in één keer doen. Maar gewoon één keertje, want het lijkt me ook gewoon leuk. Ik ga hem niet tapen. Want ja, hij zei ook zo van, ja Angel, het maakt niet uit, maar als je het zeg maar elke week doet, net als mij, ja, dan ben je echt wel aan het tapen. Nou, toen zei ik, nee, natuurlijk niet. Maar vind je het wel erg dat ik het doe, hè, natuurlijk? Nee, je mag het wel één keertje doen en ja. Toen zei ik, ja, is goed. Dus een dikke vette SO naar hem, dat hij het niet erg vindt. En ja, ik zou zeggen, later.